अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير इस आयत का तर्जुमा है कि और हर एक के लिए एक मतमए नज़र है जिसकी तरफ De vertaling van deze vers is: iedereen heeft een richting waarheen hij zich wendt. Wedijvert daarom met elkander in goede werken. Waar gij ook zijt, Allah zal u allen tezamen brengen. Voorzeker, Allah heeft macht over alle dingen. In deze vers heeft Allah Ta'ala een bevel uitgesproken, wat heel belangrijk is voor de ontwikkeling van de Jamaatleden op allerlei vlakken. Dus iedere ontwikkeling of vooruitgang waardoor men dichter bij Allah Ta'ala komt, deze ontwikkeling maakt degene die moslim claimt te zijn een echte moslim van. En over het algemeen is het ook belangrijk voor de vooruitgang en de ontwikkeling van Jamaat. In dit bevel is het doel van echte mominien, echte moslims, een groep van echte mominien is om vooruitgang te boeken in goede daden. Dus Allah Ta'ala zegt, miljarden mensen die op deze aarde leven, iedereen heeft een bepaalde doel, een bepaalde richting voor zich. Natuurlijk uitzonderingen daar gelaten. Hierbij is de ene bezig om een bepaald doel te bereiken en een ander is bijvoorbeeld weer achter iets anders aan te rennen. Zelfs degene die slechte daden verrichten en zondigen, zelfs die hebben een bepaalde doel die ze proberen te bereiken. Ook al levert het slechte resultaten, ook al is het nadelig voor anderen, voor de medemens. Bijvoorbeeld een dief brengt de meeste van zijn tijd overdag door met het plannen van waar ik vanavond ga stelen en hoe ik het precies ga doen. En zo heb je ook de inbrekers die bezig zijn om hun inbreekplannen zo goed mogelijk voor te bereiden. Zo heb je ook mensen die in naam van goede daden verrichten en religie anderen achtervolgen, vervolgen en onderdrukken als hun doel maken. En hiervoor maken ze ook planningen. Hiervoor leiden ze kleine kinderen op en
geven ze geld uit en leveren hun tijd hiervoor in. Kleine kinderen worden door lange opleidingen en brainwash erop voorbereid om zelfmoordaanslagen te plegen. Zo plegen ze terroristische aanslagen om onschuldige levens op te eisen. En het is zeer ongelukkig dat de meeste van deze mensen die dit soort daden verrichten zich als moslim noemen. En al deze aanslagen, demonstraties, het spelen met onschuldige levens, het wordt allemaal gedaan in naam van religie. En zo maken ze de naam van moslims en het mooie leer van islam berucht in de wereld. Terwijl het leer van de islam is dat Allah Ta'ala zegt, fastabiqul khairat, dat je moet steeds vooruitgang boeken in al je goede daden. Dus je kan pas een echte momin worden als je steeds vooruitgang boekt in je goede daden. Dit is het vastgelegde doel voor echte mominien door Allah Ta'ala. Dus Allah Ta'ala zegt, وَلِكُلِّ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّهَا. En voor iedereen is er een doel waarvoor hij zich inspant. Wijhatun betekent een richting. Dit betekent ook weg of wijzen. En dit betekent ook het bereiken van een doel. Dus voor een momin is de voorwaarde om de richting te kiezen en zich te richten op hetgeen wat door Allah Ta'ala is bevelen. En dan is het niet alleen in die richting kijken, maar in die richting heb je ook keuze tussen verschillende wegen. En dan moet je kiezen voor de weg die Allah Ta'ala heeft bevelen voor ons. En dan is het niet de bedoeling om blindelings op die gekozen weg te lopen, maar er is een bepaalde doel achter het lopen op die weg. En dat doel is hetgeen wat door Allah Ta'ala voor ons is vastgelegd. En dat is fastabiqul khairat. Dus niet alleen het verrichten van goede daden, maar ook de standaarden steeds verhogen daarin. En van elkaar steeds voor te proberen te zijn in het verrichten van deze goede daden. En dan is het niet alleen maar om van elkaar voor te zijn in het verrichten van goede daden, maar juist ook de zwakken en degenen die achterblijven mee te nemen. Dus ook de ontwikkeling van de jamaat is een doel van een momin. Dus de echte momin is degene die zichzelf ontwikkelt en vooruitkomt, maar ook zich inspant voor de ontwikkeling en de vooruitgang van de andere leden van de jamaat. En hun meeneemt in deze competitie van het verrichten van goede daden met zich. Dus hij probeert kansen te creëren voor andere jamaatleden, zodat zij ook zich kunnen ontwikkelen en verder kunnen komen en kunnen vooruitbewegen, zodat het jamaat steeds verder komt, steeds ontwikkelt en het wiel van de ontwikkeling van jamaat steeds sneller gaat rollen. Jamaat Ahmadiyya is de jamaat die is verbonden aan de ware liefhebber van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam. En Jamaat Ahmadiyya is degene die als doel heeft om hetgeen te verspreiden wat door profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam werd gebracht. En wat is datgene wat onze Jamaat moet verspreiden? Dat is rechten van de mens, rechten van Allah Ta'ala, gebeden verrichten, maar ook de rechten van alle mensen op deze aarde. Omdat Allah Ta'ala heeft profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam genade gemaakt. Dat kan bereikt worden door het goede boodschap te verspreiden en de genade uit te spreiden. Zoals ik eerder het voorbeeld heb gegeven dat sommige mensen slechte daden verrichten, terroristische aanslagen plegen en hiervoor kleine kinderen opleiden om zelfmoordenaanslagen te plegen. Dit zijn niet de manieren om het boodschap te verspreiden van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam. En het dienen van de mens kan hiermee niet worden. En het dienen van mens kan niet worden bereikt door bommen te gooien
gewelddadige demonstraties te houden. Dus vandaag de dag, als we kijken naar alle gemeenschappen in heel de wereld, is Jamaat Ahmadiyya is de enige die bezig is om de goede daden te verrichten, te verspreiden en de genade van Rahmatul lil Alameen te verspreiden in de wereld. En Jamaat Ahmadiyya doet al haar inspanningen om de mensheid te dienen op deze manier. En het dienen van de mensheid kan ook worden bereikt door de waarheid en het ware en mooie leer van islam te verspreiden. En het dienen van de mensheid bereiken we ook door het verspreiden van de heilige Koran en het te vertalen in verschillende talen van verschillende landen en de ware leer van de Koran te verspreiden. En dit wordt ook bereikt door het leer van liefde in de wereld te verspreiden en mensen daarmee te verrijken. En het dienen van mensen is ook natuurlijk door in ziekenhuizen zieke mensen te behandelen en hun medicijnen te leveren bijvoorbeeld. En het dienen van de mensheid is ook, wordt ook bereikt door in verre streken waar mensen en kinderen analfabeet zijn om hun daar de scholen te bouwen en hun op te leiden. En dan vervolgens hun de ware leer te vertellen en de waarheid van de islam te vertellen. En het beste dienen van de mensheid is om ze onder de vlag van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam te laten brengen en voor Allah Ta'ala te laten buigen. Dus het doel en de missie van Jamaat Ahmadiyya is niet zomaar een doel. Of de gelofte van de bad die we aan beloofde Messias hebben gedaan, dat is niet zomaar een gelofte. Om deze gelofte na te komen en te vervullen, moeten wij ons doel, moet ons doel het doel zijn wat Allah Ta'ala voor ons heeft vastgelegd. Wat ik eerder dus ook heb uitgelegd, dat om dichterbij Allah Ta'ala te komen, moet je de wegen bewandelen die door Allah Ta'ala zijn aangegeven en naartoe leiden. Op deze wegen, zoals Satan al had aangegeven, kun je Satan tegenkomen. Die je zal tegenhouden om de goede daden te verrichten. Satan zal tegenstand veroorzaken om je voortbeweging te kunnen stoppen in goede daden. Maar het gebed van Ehdina Sirat al-Mustaqima zal je er tegen helpen. En een momin zal de hoogtes bereiken in het verrichten van goede daden. En hierbij door zal blijven gaan. En zal steeds het eer hebben om te behoren tot de Ghairi Ummat. Dus om dit te bereiken moeten al onze kleine, grote mannen, vrouwen, jongeren en ouderen moeten alle inspanningen ervoor te leveren. En wat zijn deze inspanningen? Deze inspanningen houden in het verrichten van allerlei goede daden en het vastgelegde doel van Allah Ta'ala ons eigen maken. Een van de goede daden die Allah Ta'ala bevelt in de Koran aan Mominien is infaq fi sabilillah. En dat zijn de financiële opofferingen in zaak van Allah Ta'ala. Financiële opoffering is ook zeer belangrijk voor de doelen die ik net heb genoemd. Dus het verspreiden van de islam en het dienen van de mensheid. De geschiedenis van Jamaat Ahmadiyya is getuige van het feit dat sinds ongeveer 125 jaar dat de leden van de Jamaat Ahmadiyya zijn steeds financiële opofferingen aan het doen om deze doelen te bereiken. Deze opoffering van de Jamaat is een zeer unieke en wonderbaarlijke voor anderen die het zeer ongelooflijk vinden. Omdat ze niet het besef hebben wat hierachter de drijfveren zijn. En in Ahmadi heeft deze drijfveren omdat hij zijn doel, zoals Allah Ta'ala vastgelegd heeft, Fastabikul Khairat heeft. Dus vandaag de dag is op deze aarde is Jamaat Ahmadiyya de enige die
kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas naleeft en fastabiqul khairat in praktijk brengt. Het verrichten van goede daden en daarin steeds voortbewegen en voor de ontwikkeling van Jamaat en het verspreiden van het leer van de islam zijn we altijd bereid om onze eer, financiën, tijd op te offeren. Bereid zijn om deze zaken ten alle tijde op te offeren. Welke vijand dan ook, welke kracht dan ook, kan niet in de weg staan voor de vooruitgang en ontwikkeling van de Jamaat. Geen regering, geen groepering kan de snelheid van de vooruitgang van de Jamaat niet doen verminderen totdat wij de kern van Fastabiqul Khairat in onze hoofd hebben en dit blijven praktiseren. En de gelofte die we hebben gedaan met de ware geliefde van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam, deze gelofte zal ervoor zorgen dat wij Fastabiqul Khairat ten alle tijde in ons hoofd blijven houden en goede daden blijven verrichten. Soms zelfs, Azur vertelt dat ik soms zelf ook verbaasd ben als ik kijk naar de financiële opofferingen en de spirit van mensen, van hoeveel mensen opofferingen doen voor Jamaat. En het zijn de mensen die goede daden verrichten en houden zich daaraan. Allah Ta'ala heeft heel veel mensen die het ware hart hebben voor de Jamaat en veel financiële opofferingen doen aan de Jamaat gegeven. En deze mensen blijven continu deze opofferingen doen. Die de kern van Fastabiqul Khairat hebben begrepen. Fastabiqul betekent continu voort blijven bewegen. Istibaq betekent continu steeds blijven voortbewegen. En hiervoor je blijven inspannen. Dit istibaq en dit voortbewegen zien we in leden van de Jamaat door middel van verschillende soorten goede daden die ze verrichten. Een van deze goede daden, zoals ik net vertelde, is de financiële opoffering. Met de genade van Allah Ta'ala is Jamaat ieder jaar bezig voor dit doel financiële opofferingen te doen. Hierin nemen zowel de nieuwe als de oude Ahmadis deel. Zo zien we ook dat hierbij zijn ook de mensen bij die arm zijn of iets beter hebben, maar ook de wat rijkeren die hieraan deelnemen. En degene die de kern van de financiële opoffering uitgelegd krijgt en daarvoor de bewustwording en het besef krijgt, die probeert dan steeds daarin vooruit te komen. En als er hierbij zwakte aanwezig is, dan is het aan de kant van de mensen die het besef en de bewustwording onder de mensen moeten brengen. En er is geen zwakte bij de leden van de Jamaat en hun spirit voor de financiële opoffering. De meerderheid van de leden van de Jamaat bestaat uit de mensen die betrekkelijk lager inkomen hebben. Maar degene die financiële opofferingen doen, de meerderheid daarvan bestaat dan ook uit dit groep. Die dan vele wensen van hun opzij leggen om deel te nemen aan de financiële opoffering. Er zijn natuurlijk ook sommigen bij die betrekkelijk rijker zijn en veel financiële opofferingen doen ook. Maar vergeleken met degene die een lager inkomen hebben, is de financiële opoffering procentueel gezien van de rijkeren minder vergeleken met degene die een lager inkomen hebben. Momenteel de Ahmadis die in westerse landen wonen, hebben het financieel goed met de genade van Allah Ta'ala. Of we kunnen zeggen dat een zeer grote meerderheid van deze mensen die in de westerse landen wonen, een veel betere financiële situatie hebben dan voorheen met de genade van Allah Ta'ala. Deze mensen moeten niet alleen kijken naar hun opoffering,
Of moeten niet alleen blij zijn met de opoffering die ze momenteel doen, maar ze moeten steeds blijven kijken dat zij de financiële opoffering die zij in het jaar hebben gedaan, of ze daarbij vooruit zijn bewogen ten opzichte van het afgelopen jaar. Hè, dat ze meer opoffering hebben gedaan dan het afgelopen jaar. En als er geen vooruitgang in is, dan is het een punt van zorg. Zoals ik zei, Ahmadis begrijpen de financiële opoffering heel goed. En zoals naast de verplichte chanda's zijn er ook andere tahrikat binnen de Jamaat. En zij doen daar ook volop aan mee. Sommige van deze tahrikat zijn voor bijvoorbeeld een lokale Jamaat en sommige andere zijn voor van een project van de nationale Jamaat van zo'n land. In vele landen lopen momenteel verschillende projecten, waaronder ook het bouwen van moskeeën. En dit is omdat deze projecten en deze werkzaamheden niet gefinancierd kunnen worden vanuit de continue chanda's of de verplichte chanda's. Dus naast de continue chanda's is een grote groep, of de meerderheid van de leden van de Jamaat, die aan de andere tarikaat ook financiële opoffering aan het doen is. Ik wil ook een zaak aanduiden, dat de chanda's van Tehreek Jadid en Waqf Jadid zijn puur chanda's voor de markers. En zij hebben niks te maken met de werkzaamheden, projecten, kosten die gemaakt worden bij de lokale en de nationale Jamaats. Of in sommige arme landen, als deze chanda's daar worden gebruikt, dan is dat niet de beslissing van de lokale of de nationale Jamaat, maar dat is een beslissing van markers. Dus sommige mensen die in wat rijke landen wonen, komen ook met het punt van ja, deze chanda's die worden niet voor ons gebruikt in ons land of in ons Jamaat. Dus hoezo moeten wij daar zoveel financiële opoffering voor doen? Wij hebben onze eigen, zoals ik net vertelde, er lopen momenteel ook zowel lokale als nationale projecten. Deze mensen hebben zoiets van ja, laten we eerst onze eigen projecten financieren. Hierbij is allereerst het feit dat u doet de financiële opoffering voor de zaak van Allah Ta'ala om dichter bij Allah Ta'ala te komen. Dan zijn dit soort vragen absoluut niet logisch en niet te doen. Hiernaast zijn er ook heel veel uitgaves van markas ook. Er zijn ook projecten die door markas gerund worden. Vooral in Afrikaanse landen, de arme landen in Azië en zelfs sommige Europese landen waar Jamaat dusdanig klein is dat de projecten vanuit markas moeten worden gefinancierd. Zo zijn onze studenten voor hun studieuitgaves is ook soms markas de financier daarvan. Dan is de kern van Fastabiqul Khairat ook dat je armere broers, de kleinere Jamaat, de armere Jamaat met je meeneemt in de ontwikkeling. Zodat je aan Allah Ta'ala ook het antwoord kan geven als er om gevraagd wordt van we zijn bezig geweest om de zwakkere en de armere met ons mee te nemen. En ook in de vers wat ik heb gereciteerd. Aynama takunu ya'tabikumullahu jamia. Waar gij ook zijt, Allah zal u allen tezamen brengen. Dus degenen die anderen hebben geholpen, financiële opofferingen hebben gedaan, worden gevraagd. Maar de anderen zullen worden bevraagd die zulke vragen hebben gesteld van waarom moeten wij opofferingen doen voor anderen en andere smoesen hebben zitten zoeken. Die zullen worden bevraagd. Ook al worden dit soort vragen zeer zeldzaam en zelden naar voren komen, zijn deze vragen zeer in tegenstrijd met de kern van de leer die de Ahmadis krijgen. Wat Allah Ta'ala van ons wil. Ik heb het net gehad over de uitgaves van markas. Ik zal
een samenvatting of een schets hiervan voor u leggen. Zodat u weet dat niet iedere jamaat in de wereld is financieel onafhankelijk. Maar er is een groot aantal landen die hulp krijgt van Marcus. En deze worden gefinancierd door de chanda's die voor Marcus bestemd zijn. Bijvoorbeeld de landen die zichzelf niet steunend zijn en die hulp nodig hebben van de Marcus, zijn in totaal 68 landen. Hierbij zijn 27 landen van Afrika, 18 landen uit Europa, 15 landen uit Azië en Verre Oosten, 6 landen uit Zuid-Amerika en 2 landen uit Noord-Amerika. En dit jaar is een grote som uitgegeven aan het bouwen van moskeeën en missiehuizen in deze landen. Hiernaast is ruim 3 miljoen pond uitgegeven aan ziekenhuizen, scholen en radio- en tv-programma's. Hiernaast zijn er nog gigantische bouwprojecten aan de gang. Dus deze kosten ook behoorlijk financiële steun. Verder zijn er in 35 Afrikaanse landen 178 buitenlandse moballerien en 1078 lokale moballerien. Het levensonderhoud van deze moballerien en moballerien worden ook door Marcus gefinancierd. Verder in 41 landen gaat financiële steun uit Marcus. In deze landen is ook het aantal moballerien 243 en de lokale moballerien zijn 928. Verder zijn er moskeeën die momenteel in de aanbouw zijn. In Ierland wordt momenteel een moskee gebouwd. Hierbij heeft de Ierse jamaat een grote contributie gedaan, maar de helft heeft Marcus ook mee moeten financieren. In Spanje, in Valencia, wordt een moskee gebouwd. Daar wordt 80% van het totale bedrag door Marcus gefinancierd. In Uganda, Kampala, wordt een moskee uitgebouwd. Daar bijna alle kosten worden door Marcus gefinancierd. De Boorkust wordt de nationale moskee gebouwd. Verder zijn in 19 landen van Afrika 29 moskeeën gebouwd en 46 missiehuizen zijn aangebouwd. En van deze 99 Marcus 65 moskeeën gefinancierd. Zo zijn de missiehuizen ook gefinancierd. Hierna zijn er nog andere landen waarbij 26 moskeeën zijn gebouwd en 70 missiehuizen zijn gebouwd. Hierbij zijn in Bangladesh 2, India 40, in Filipijnen 1, in Nepal 3, in Guatemala en Marshall-eiland heeft Marcus ook gefinancierd. Verder zijn er getalenteerde studenten, 4.500 studenten. En deze hebben een aantal honderdduizenden Britse ponden. Sommige als lening en anderen hebben als gift gekregen van de jamaat. En hiervan zijn 350 studenten die hogere studies aan het doen zijn, dus of met een master of met een PhD bezig zijn. Verder zijn in Afrika projecten van water, elektriciteit, radiostations. Al deze projecten worden gefinancierd vanuit Marcus. Dus al deze werken zijn voor de vooruitgang en de ontwikkeling van de jamaat. Om het leer van de islam tot de wereld te brengen. Om de mensheid te dienen. En de financiële opoffering voor deze werken maakt het voor ons mogelijk om onze bijdrage te leveren zonder dat we direct daarbij betrokken zijn. Maar de Afrikaanse landen moeten niet gaan denken dat ze alles van Marcus gefinancierd krijgen. Ze hebben vele projecten zelf gedaan en ze moeten het niet op deze manier overnemen. Daarom wil ik ook een aantal voorvallen van deze Afrikaanse landen voor u leggen. Een vrouw uit de Upper West Region van Ghana, Fatma Daoud Sahiba, ze heeft zelf een stuk grond gekocht en de bouw van de moskee gestart.
die een capaciteit heeft van ongeveer 300 personen. Zo is in de buurt van Accra-stad, in Lamnara dorp, zijn er vele beds geweest. Dus daar hebben de leden van de Jamaat op hun eigen houtje met eigen resources begonnen met de bouw van de moskee. Zelfs ze hebben in 6 verschillende plekken in de buurt waar ze verspreid zijn, de bouw van de moskeeën begonnen, waarvan 4 moskeeën al klaar zijn. En de resterende 2 zijn nog in de bouw. Een van deze moskeeën heeft een vrouw, Sadika Saiba, op haar eigen financiële steun laten bouwen. Hier kunnen 150 personen het gebed verrichten. Hiervoor heeft ze ook een moskee laten bouwen in Accra-stad. Ahmad Jibreel Sahib, de muballigh van Ghana, hij schrijft dat in Central Nekotsi ook een grote moskee in de aanbouw is. 50% van de kosten door een van onze rechters van Hoge Gerechtshof High Court, Karujan Sahib. Hij heeft de helft dus betaald. Jibreel Said Sahib, dus de muballigh van Ghana, is momenteel ook ziek. En de dokters kunnen niet achterhalen wat de ziekte is. Dus iedereen wordt verzocht om voor zijn gezondheid te bidden. Amir Sahib, Frankrijk is naar Marokko geweest. En daar heeft hij de nieuwe Jamaatleden vol passie en vol spirit van financiële opoffering gezien in de nieuwe Jamaatleden. De liefde voor de Khilafat was zeer zichtbaar. Aan de nieuwe Ahmadis in Marokko zijn de gezegden van beloofde Messias verteld en de adviezen van Khalifatul Masih over de financiële opofferingen. En na een aantal dagen is een van de nieuwe Ahmadis opgekomen met een groot bedrag. En hij gaf aan van sindsdien dat ik Ahmadi ben, dit is mijn chanda, vanaf toen tot en met nu. Omdat ik in het verleden de gezegdes van beloofde Messias over financiële opofferingen niet had gehoord, heb ik mijn bijdrage niet geleverd voor de chanda's. Maar nu ik het wel heb gehoord, is dit al mijn chanda vanaf toen tot en met nu. Van Niger schrijft Asghar Ali Parti Sahib. In oktober 2011 ben ik voor tabligh-redenen in Didabrau dorp aangekomen. Na namaz en maghrib hebben wij tabligh gedaan. En na Isha-gebed zijn verschillende vrijdagtoespraken van Hazur zijn laten zien. Video's van de Jalsa's. Zaken over Baitul Maal zijn laten zien. En nadat de video's waren afgelopen, is de lokale imam, heeft hij iedereen mee naar buiten genomen. En Asghar Sahib schrijft dat ze bang werden van wat is er nou aan de hand. Na een tijdje, iedereen kwam terug. En ze hadden gezegd, ze zeiden van ja, we wisten niet dat imam Mahdi is gekomen. Nu we dat weten en dat het systeem van Baitul Maal is ingevoerd, willen wij onze financiële bijdrage voor Baitul Maal leveren. En ze hebben gelijk de chanda's betaald en ook de bedformulier ingevuld. Amir Sahib Uganda schrijft dat 18 september afgelopen jaar hebben ze een vergadering bijeengeroepen van de belangrijke mensen uit de Jamaat en de Nationale Amra. De bedoeling hiervan was om de Sitaland project te bespreken, zodat deze plek als Jalsaga gebruikt kan worden. Deze plek is 9 mijl, is op afstand van 9 mijl van National Headquarter Kampala. In deze vergadering hebben veel mensen die financieel sterk waren, hebben grote beloftes gedaan en gelijk ook wat betalingen gedaan. Ze hebben daar in Uganda, shilling heeft een lagere waarde, maar ze hebben 83 miljoen shilling bij elkaar beloofd of betaald, waarmee het project zou worden gefinancierd. Dus de mensen uit de rijkere landen moeten niet het idee krijgen dat de wat armere landen compleet afhankelijk zijn van de steun van deze rijkere landen.
Maar deze mensen doen opofferingen conform hun draagkracht, zelfs meer. In ieder geval, jullie weten allemaal dat ik vandaag over financiële opofferingen heb gehad, omdat het nieuwe jaar van Tariq Jadid zal vandaag worden aangekondigd. En zoals gebruikelijk zullen een aantal gegevens van afgelopen jaar ook worden vermeld. Dus met al die zaken van wat de standaard moet zijn van de opofferingen van een Ahmadi, wil ik nu overgaan tot het verkondigen van deze gegevens. Dit was het 78ste jaar voor Tariq Jadid, wat op 31 oktober tot zijn einde is gekomen. En vanaf 1 november is de 79ste jaar begonnen. En volgens de gegevens heeft de Jamaat ruim 7,2 miljoen pond bij elkaar verzameld in Tariq Jadid. En dit is in vergelijking met het afgelopen jaar ruim een half miljoen hoger. Ondanks de zwakke tijden, zwakke economie en de slechte omstandigheden in Pakistan heeft Pakistan zijn eerste positie behouden. En buiten Pakistan is Amerika op nummer 1, Duitsland nummer 2, Verenigd Koninkrijk op nummer 3, Canada nummer 4, India nummer 5, Indonesië nummer 6, Australië 7, Zwitserland 8, België 9. Er zit trouwens weinig verschil tussen België en net achter België. Nee, zo vertelt dat er een klein foutje in zit. De juiste volgorde is als volgt. Amerika nummer 1, Duitsland nummer 2, Engeland 3, Australië 4, India 5, Indonesië 6. Nummer 7 is een Jamaat uit het Midden-Oosten, maar ik wil dat niet noemen, wegens omstandigheden. Australië 8, Zwitserland 9 en België op nummer 10. En Ghana is net achter België. Eigenlijk zijn België en Ghana vlak achter Zwitserland. De toename in bedragen is daarbij is de eerste plek is door de Jamaat uit het Midden-Oosten. Australië nummer 2, India nummer 3, Duitsland, Amerika, België, Engeland en Indonesië. En dan Frankrijk. Wat ik tot nu toe heb genoemd waren de absolute bedragen, maar nou ga ik de bedragen noemen per persoon. Dus dat is het gemiddelde per persoon betaald. Hierbij is de land uit het Midden-Oosten nummer 1. Ze hebben gemiddeld 156 pond per persoon betaald. Hierna is Amerika 118 pond per persoon. Dan is Zwitserland, gevolgd door Japan. Dan is Engeland, Frankrijk, Canada, Noorwegen, Duitsland en tenslotte Australië. Zo is niet alleen het bedrag toegenomen, maar ook de mensen die aan Tariq Jadid deelnemen, zijn aantallen toegenomen. Er zijn 80.000 nieuwe mensen bijgekomen als deelnemers in Tariq Jadid. En nu hebben we in totaal 911.000 Tariq Jadid leden. Alhamdulillah. Vorig jaar was dit aantal 731.000. In Afrikaanse landen is Ghana op nummer 1. Gevolgd door Nigeria, Mauritius, Burkina Faso, Benin, Uganda, Tanzania, Gambia en Sierra Leone. Omdat het arme landen zijn, heb ik ze relatief apart gehouden. Maar als het om de opofferingen gaat, zijn deze landen veel verder dan de rest. Als het gaat om nieuwe leden, is Nigeria niet alleen in Afrika, maar in heel de wereld op nummer 1. Ze hebben dit jaar 64.419 nieuwe Tariq Jadid leden aangebracht in Nigeria. Alhamdulillah. Na deze toevoeging is Nigeria in absolute aantal leden op tweede plaats na Pakistan gekomen. Dus momenteel zijn er 150.000 Tariq Jadid leden in Nigeria. In Afrikaanse landen, wat het toenemen van het aantal leden betreft, zijn Niger, Benin, Burkina Faso en Sierra Leone noemenswaardig. Ghana moet in dit kader inspanningen leveren.
totaal aantal leden van Daftari Awwal is 5927, waarvan 285 met genade van Allah nog levend zijn. En ze betalen hun chanda zelf en van de resterenden hebben de familieleden of sommige kennissen hun chanda nog levend gehouden en er worden nog betaald. In Pakistan, als het gaat om gecollecteerde chanda, is Lahore op nummer 1, Rabwa op nummer 2 en Karachi op nummer 3. Hiernaast wat kleinere jamaats die opofferingen hebben gedaan. De eerste 10 zal ik noemen. Rawalpindi, Islamabad, Sialkot, Quetta, Sargodha, Faisalabad, Mirpur Khas, Nawab Shah, Peshawar. En tenslotte Bahawalpur. En op wat kleinere schaal, als we bekijken, de meeste opofferingen zijn geleverd door Umarkot, Sheikhupura, Gujranwala, Badin, Sangar, Narowal, Bahawalnagar, Hyderabad, Rahim Yar Khan, Mirpur Azad Kashmir en tenslotte Ghanewal. De eerste 5 jamaats van Amerika die opofferingen hebben verricht: Los Angeles, Inland Empire, Columbus, Ohio, Silicon Valley, Detroit en Harrisburg. In Duitsland de jamaats die top collecties hebben gehad zijn Keulen, Lordromark, Neuss, Koblenz, Floresheim, Mediabad, Greiz, Raunheim, Zuid, Fulda en Weinberg. En de topregio's zijn Hamburg, Frankfurt, Groß-Gerau, Darmstadt, Wiesbaden, Mannheim, Ritzenbach, Offenbach en Radstadt. Volgens de collectie zijn de top 10 jamaats van Engeland zijn Masjid Fazl, New Malden, West Hill, Worcester Park, Bethel Futuh, Rains Park, Mosque West, Cheam, Manchester South en Birmingham Central. En op regionale niveau is Londen nummer 1, Midland nummer 2 en derde is Northeast. En als het gaat om waar de aantallen wat relatief kleiner zijn, Scunthorpe nummer 1, Bromley nummer 2 en Lewisham, Boardman, Pembrokeshire, Pa en Oxford. Volgens de collecties zijn de top jamaats van Canada zijn Calgary, Edmonton, Peace Village East, Surrey East, Peace Village Center, Woodbridge, Brampton, Flowertown, Mississauga West, One North, Maple en Montreal East. De top 10 provincies van India volgens de collectie zijn Kerala, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Jammu Kashmir, Bengal, Karnataka, Odisha, Punjab, Delhi en UP. En volgens de opofferingen de top 10 jamaat zijn nummer 1 Ambattur, Tamil Nadu, nummer 2 Kerala, Calicut, Kerala, Hyderabad, Andhra Pradesh. Op nummer 5 is Gadian, Kannur Town, Kerala, Calcutta, Bengadi, Matadum, Kerala, Chennai en sommige voorvallen die even ook voorleggen. Jibril Said Saib schrijft vanuit Kumasi dat toen Huzur heeft geschreven dat onze ledenaantallen moeten toenemen. Dat Huzur wou meer dan 100.000 leden hebben in Ghana, maar dat is niet helemaal gelukt. Maar het had beter gekund, geeft Huzur aan. Amir Sahib Gambia schrijft dat van Farafini plek, de missionaris daar, hij vertelt dat op een dag een oude vrouw naar de moskee kwam en aan de missionaris vroeg in Farafini plek: wie betaalt de meeste, of de hoogste bedrag aan Tariqa Jadid Chanda? Aan haar werd verteld dat in dit gebied de heer Sambujan, hij Chanda. Toen vroeg ze hoeveel hij betaalt. Er werd verteld dat hij 50.000 dilassi betaalt. Deze mevrouw betaalde hiervoor 1500 dilassi. Hierop zei ze: hoewel ik niet zoveel financieel zo sterk ben, maar ik wil toch minimaal net zoveel betalen als deze persoon. En dat wil ik halen. Amir Sahib Spanje schrijft dat mevrouw Rahman Sahiba is een nieuwe Ahmadi vrouw. Toen ze vorig jaar Huzur's vrijdagpreek over Tariqa Jadid heeft gehoord, heeft ze gelijk €500 beloofd voor Tariqa Jadid en ook gelijk betaald.
toen ze Tariq die chanda betaalde, werd haar ook de details van de andere chanda's verteld. En werd gezegd van, omdat u een nieuwe Ahmadi bent, bent u nergens aan verplicht. Hoeveel u wilt geven, kunt u geven, is vrijblijvend. Maar ze heeft op dezelfde dag de andere chanda's conform de standaarden ook betaald. Uit Zwitserland schrijft dat een lid van de Jamaat, wie National Secretary Tariq is, dat toen hij naar Zwitserland kwam en om asiel heeft gevraagd, had hij maar 1000 frank. En hiermee had hij gepland om de advocaat en dergelijke en andere zaken mee te betalen. En inmiddels werd het nieuwe jaar van Tariq aangekondigd. Toen hij dat hoorde, heeft hij die 1000 frank in chanda Tariq gegeven. En hij heeft gebeden tot Allah Ta'ala dat hij uiteindelijk alles in zijn hand heeft. En Allah Ta'ala heeft met zijn genade zijn asiel is geaccepteerd. Zonder dat hij kosten kwijt was aan advocaten of iets dergelijks. Alhamdulillah. In Kyrgyzstan, onze missionaris schrijft dat een Kyrgyz lid van de Jamaat, die in 2006 Ahmadi is geworden, dat heeft de missionaris als een grap gezegd van als je in een andere Jamaat zou gaan, dan krijg je geld, maar bij ons, zodra je in onze Jamaat komt, moet je geld betalen. Hierop heeft hij beloofd dat hij per maandelijks 300 Kyrgyz geld, Kyrgyz munt 300 per maand zou aan chanda aanbetalen. Na een tijdje heeft hij het verhoogd naar 400 per maand. En weer na een tijdje heeft hij het weer verhoogd naar 800 per maand. En uiteindelijk heeft hij het, zonder dat iemand er wat van heeft gezegd, 1000 per maand chanda aanbetaald. Toen hij Tariq belofte ging doen, dat was pas een aantal dagen nadat hij bed had gedaan, heeft hij hierbij 1000 som beloofd. Tegen hem werd gezegd van dit is te hoog bedrag volgens uw draagkracht, dus beter een lagere bedrag beloven en later kunt u het toch ophogen. En na veel discussie was hij uiteindelijk bereid om het te verlagen. De president van Ierland schrijft dat een jonge stel heeft besloten dat wanneer zij kinderen krijgen, dat ze hun wakf zullen doen. Ze hadden zelfs namen verzonnen voor hun kinderen. Maar de vrouw ze was nog niet, op die tijd nog niet zwanger. Na een aantal dagen hebben zij voor beide kinderen, op de naam van beide kinderen voor Tariq die een wakf die chanda betaald. Hierbij was een jongen en een meisje, op welke namen ze de chanda hadden betaald. En na een aantal weken hierna bleek dat de vrouw in verwachting was en dat ze een tweeling zouden krijgen. En alhamdulillah, ze hebben 2 gezonde kinderen gekregen en de stel gelooft dat die kinderen hebben ze gekregen omdat zij voor hen de chanda hadden betaald. De president van een Jamaat, Commodore uit India, schrijft dat door de belofte te verhogen voor Tariq die boven zijn draagkracht heeft Allah Ta'ala hem 2 zeer geloof versterkende voorvallen laten zien. Hij zegt, ik was bezig continu gebeden te doen om mijn belofte voor Tariq waar te kunnen maken. En opeens kwam iemand in mijn winkel en hetgeen wat ik in mijn winkel had, materialen, die persoon heeft het voor meer dan het waard was gekocht. Als gevolg hiervan was ik gelijk in staat om mijn belofte eenmaal volledig af te kunnen betalen. Intussen tijd bij ons in de buurt is een magazijn in brand gegaan. Hij vertelt dat zijn materialen ook opgeslagen waren in die magazijn. Dus ik ging er naartoe. En ik was zeer verbaasd om te kijken dat
van andere handelaren de materialen waren compleet verbrand, terwijl die van mij was behoudend gebleven. Dit ondanks het feit dat de brand zo hevig was dat de stalen plafond ook is vloeibaar gaan worden. En deze hele gebied is vol met fanatieke moslims die die steeds tegenstand bieden aan Jamaat. Maar na dit voorval zijn ze allemaal veel meer respect gaan geven aan mij. Dit zijn allemaal genades van het geven van chanda. Inspecteur Tariq Jadid S.N. Bashiruddin Sahib schrijft dat hij naar Jamaat Ahmadiyya Karti Laksdeep gegaan. Daar werd een ijlaas gehouden onder leiding van Amir Sahib en inspecteur Tariq Jadid Sahib heeft daar een toespraak gehouden over belang en belangrijkheid van Tariq Jadid. Na de hebben de meeste mensen hun beloftes significant verhoogd. In deze jalsa waren ook lajna's aanwezig, natuurlijk met parda. Volgende dag toen hij daar vertrokken was, heeft Amir Sahib hem gebeld. En zei dat een vrouw heeft Amir Sahib benaderd van er is wel gevraagd aan de mannen om hun beloftes te herzien, maar niet aan de vrouwen. En ik wil graag mijn belofte verdubbelen, omdat ik nu het belang van Tariq Jadid nou veel beter besef. Ze had 6 jaar geleden bijt gedaan en Ahmadi geworden. Mohammed Shahab Sahib van Andhra Pradesh, ook inspecteur Tariq Jadid, schrijft dat van een vrouw, haar man is chronisch ziek, hartziekte en door vele financiële problemen heeft hij zijn chanda Tariq Jadid niet kunnen betalen. Binnenkort zou zijn dochter ook gaan trouwen. Toen Secretary Sahib Tariq Jadid zijn vrouw heeft benaderd om Tariq Jadid chanda. Toen heeft ze gelijk het bedrag betaald en gevraagd dat het niet aan haar man zou worden verteld. Omdat ik dit bedrag heb betaald van de cadeautjes die haar dochter op haar trouwerij heeft ontvangen. Zo zegt dat van de mensen die zulke opofferingen doen, de lokale Jamaat, daar moet hun verder helpen ook. Jamaat Ahmadiyya Gombidor, 2 jonge mannen doen runnen samen een zaak. Ze schrijven dat ze afgelopen jaar allebei 10.000 euro hadden belofte gedaan voor Tariq Jadid. Dit jaar hebben we ons allebei de beloftes 100.000 gedaan. En om de belofte waar te kunnen maken hebben ze voor gebed naar Hazur geschreven. En de zaak liep het ook niet zo heel goed. Dus ze waren heel verontrust over de betaling van hun belofte. Maar Allah Ta'ala heeft ervoor gezorgd dat ze een deal hadden gesloten met iemand waarmee ze 220.000 precies winst hebben gemaakt. En hiermee hebben ze hun belofte kunnen betalen. Dus ze hadden allebei een belofte van 110.000. En met 220.000 is dat precies nagekomen. Samara Circle is een dorp waar een Ahmadi vrouw door de geiten van andere mensen te laten grazen, runt ze haar levensonderhoud. Toen aan haar werd gevraagd over chanda Tariq Jadid, heeft zij wat ze toen op dat moment bij haar had, al het geld, wat zij bij haar had, heeft ze alles in chanda betaald. Hazur zegt, zoals ik net vertelde, zijn de standaarden van armen, van opofferingen, liggen ze veel hoger dan die van de relatief rijkeren. Zo in Amana Circle Kota werd aan een vrouw een chanda Tariq Jadid gevraagd. En hierop heeft ze haar 8-jarige dochter gevraagd om 50 roepies te geven. Maar het kind had 100 roepia liggen. En ze zei van ik wil 100 roepia geven. Ondanks het feit dat moeder zei van nee, je moet 50 geven, heeft het kind toch 100 gegeven.
Dus in India, en India is mashallah ook standaard van opofferingen steeds aan het toenemen. Momenteel is Marcus daar wel aan het helpen. Maar ze zijn hard bezig om op hun eigen, met hun eigen financiële middelen hun behoeftes en hun behoeftes te voorzien. Mogen Allah Ta'ala deze mensen die opofferingen doen belonen. En mogen Allah ervoor zorgen dat de rijkeren en de rijke jamaat hun broeders, hun zwakkere broeders en kleinere en armere jamaat met hun meenemen in hun ontwikkeling en hun meehelpen. Zodat de juiste leer van de islam in de wereld wordt verspreid. Want als wij samen als één jamaat een stap verder zetten, dan pas kunnen wij de leer van de islam in de wereld verspreiden. Mogen Allah zorgen dat de moslim umma de ware geliefde van profeet Mohammed sallallahu herkennen. Zodat in de wereld echte atmosfeer van liefde en je naast liefhebben ontstaat. En de vlag van profeet Mohammed sallallahu over de hele wereld gaat waaien, vliegen. Mogen Allah dit mogelijk maken. أشهد أن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر